Goedemorgen. Leuk dat jullie weer kijken. Ik ga vandaag echt iets heel tofs doen. Ik ga namelijk een kleurstyling advies doen bij mijn lieve collega Soelandaal. Zij heeft een eigen bedrijf, Durfstyling. En zij gaat mij vertellen wat voor type ik ben. Of ik dus eigenlijk in de winkel wel altijd de juiste kleding koop in de juiste kleur. Ben ik een wintertype? Ben ik een herfsttype, een zomer- of een lentetype? Zij gaat het vandaag aan mij laten zien en ik neem jullie mee. Hallo, we zijn er. We zijn bij Soelan aangekomen en wij gaan beginnen zometeen met de kleuranalyse. Soelan, hi. Hallo. Soelan gaat jullie nu wat vertellen en dat ga ik jullie laten zien. Daar komt ze. Nou, ik ga Manja dus een kleuranalyse geven. En ik ga beginnen om te bepalen welke seizoenstype zij is. En dat ga ik doen aan de hand van een aantal basisdoeken. Dus eigenlijk het zilver en het goud. En deze kleuren. Dat is eigenlijk het bruin, het zwart, het spierwit. En het crème. En dan weet ik eigenlijk wat haar ondertoon is. En wat dat inhoudt is dat ze dus of bij de twee koude seizoenen hoort of de twee warme seizoenen. Dus dat gaan we allereerst doen. En dan straks volgt er dan meer informatie. Dus door gaan we ook nog even filmen, Manja. Ja, lijkt me een goed idee. Nou, leuk. Gaan we beginnen. Nou, zoals jullie zien heb ik inmiddels mijn make-up er afgehaald bij Soelan. Dus we kunnen nu aan de slag. Want het is wel de bedoeling dat je die altijd bij je hebt. Want dan kan je in de winkel kan je dus heel goed kijken. Want het is ook van stof. Want je kleding is natuurlijk niet van plastic. En dan kan je in de winkel, kan je gewoon in het hokje, kan je gewoon even rustig kijken. En vergelijken dat je het even bij je houdt. En dat je kijkt wat je gewoon ziet. Ik heb dan nu toevallig een truitje aan waar heel veel schakeringen van mijn paspoort in zitten. Dus dat is wel grappig. Leuk. Dan kan je dat in de winkel heel goed bekijken. Leuk. Dan heeft niemand daar last van. Kan je gewoon op je gemakje doen. Handig. Ja, dus doe je gewoon in je portemonnee of... In je tas. Ja, je kan gewoon je piepkleine handtasje kan die nog mee. Okay. Nou, gaan we deze groene opleggen, Lea. Ik zie er inmiddels echt heel charmant uit, hè. Helemaal in het wit. Helemaal afgedekt. Kijk. Wat je eigenlijk ziet, dat proberen we dus aan te tonen met die verschillende seizoenen, is dat er een verschil is in hoe je gezichtsuitdrukking is. En dan kijken we vooral naar het gedeelte onder je ogen. Iedereen heeft daar wat donkerdere plekken. En dan zie je dat het met deze kleur, dat het juist meer naar voren komt dan als de volgende kleur die ik ga opleggen. Het gelaat wordt veel rustiger, de donkere kringen en rimpels onder je ogen worden veel minder. En eigenlijk je lippen gaan gelijk helemaal stralen. Je ogen lijken groter, dus dat doet heel veel met je gezicht. Dus je wil natuurlijk de beste punten benadrukken. Dus dat kan. Ik leg nu allebei tegelijkertijd op, zodat je het verschil kan zien. Jij kan het zien of je mij... Ja. Ik zie mezelf niet. Ik zie jou, je staat er perfect op. Okay. Het is echt heel mooi. Het is
staat je echt heel goed. Het is niet zo belangrijk dat ik erop sta. Het is belangrijker dat jij erop staat. Ik maak even wat leuke comments. Kijk. Dus dat je echt het contrast opzoekt. Dat je dus, en dit weer in dezelfde kleurschakering zit. Mm-hmm. En als je dan zeg maar een wat lichtere versie wil, dan kan je weer hiermee werken. Die kunnen weer bij elkaar en die kan bij die. En zelfs die kan weer nog bij die. Dus dan moet je daar heel erg mee spelen. En als je dan de donkere variant wil, dan kan je weer dit soort dingen doen. Dus die met die. Leuk. Leuk om te zien hoe dat... Ja. En als je dan zeg maar dit zo doet, dan zie je dat die kleur, die gaat heel anders. Die heeft weer een ander effect. Meer mijn topkleur, toch? Ja. Of nou, alhoewel... Ik vind deze topkleur en ik vind die ook... Dus de basis, die kan overal mee. Want dat zou je een hele jurk van aan kunnen trekken. Maar ook een hemdje of iets anders. Change of camera, want mijn batterij is leeg. En ik ben zo slim geweest om geen tweede batterij mee te nemen. Dus dan gaan we verder met mijn iPhone. Ook goed. Ook goed. Kijk, dit zijn allemaal... Het paars, dat donkere paars, staat je echt prachtig. Ja, dit geel kan je wel echt hebben. En ik heb er dus niks van in mijn kast. Ja. Maar geel is niet je topkleur. Jouw zit echt in de bordeauxrooige en de... Blauw. Dennengroene. Groen. Blauw. Dit vind ik ook mooi. Ja. Kijk, zie je nu heb je weer heel erg je haar. Dus dat je echt ziet van... Die lippen zie ik heel goed hier dan. Ja. Ogen helemaal dit gebied hier. Cool om te zien. Ja. Ja, toch een beetje die aardetinten zitten toch wel in het paspoort. Maar die moet je dan heel erg gaan opzoeken. En dan vind ik het, als je binnen dezelfde kleur blijft, vind ik dit wel een mooie combinatie. En als je het zeg maar echt van de winter lekker donker wil houden, dan kan je het op deze manier doen. Dus dat grijs met dat en dit. En als je het dan wat pittiger wil maken, dan vind ik de grijs en paars mooi. Of je doet het op deze manier. Dat je toch nog dat contrast aan kunt brengen. En dat gaat, wat ik al zei, even over de tijd. Dus begin met iets waar jij je prettig bij voelt en werk het daarna verder uit. Dus dan heb je eigenlijk grijs kan erbij. Dus dan ga je eigenlijk bruin kan erbij. Zelfs die blauwe kan er nog bij. Je gaat echt spelen met jouw paspoort. Ga je elke keer als je iets koopt denken van, goh, wat ga ik doen? Stel dat je die witte pakt. Dat is ook een accentkleur. Kan je zelfs deze bij doen voor de zomer. Of juist dit soort dingen. Bruin kan erbij. Maar ik vind altijd wit met andere kleur, dat vind ik leuk voor het contrast. En dan moet je kijken wat jij fijn vindt daarin. Dit zijn echt jouw top. Nou, we zijn bijna klaar. Zo goed als klaar. Ik heb een hele mooie make-up opgekregen. Ik gebruik nooit blauw. En Sue zei dat ik blauw... heel goed kon hebben op mijn ogen. Vandaar dat ik dit make-upje op heb. En Sue heeft nu nog wat voor mij, toch? Ja! Je kleurenpaspoort. Ik was hem heel mooi aan het uitvouwen. En als ik dan ga winkelen... Dan kan die mee. Dan neem ik hem mee. Dan gaat hij mee in mijn tas. En dan kan ik allemaal leuke truitjes, jassen, accessoires kopen die echt bij mij passen. Ja. Ik heb gelijk een sjaal omgedaan. Helemaal goed. Superleuk. Dus, wordt leuk. Ik vond het helemaal tof. Goed zo. Ik vond het ook gezellig. Yay. Dus ik ga nu ook gelijk deze vlog afsluiten. En ik vond het superleuk dat jullie weer hebben gekeken. Vind je dit ook een heel erg leuk filmpje? Wil je nog meer van dit soort filmpjes zien? Abonneer je dan. En ik zie jullie heel snel weer bij een nieuwe vlog. Doei. Doei. Doeg.